Oh, dit voelt lang geleden. Oké, een paar dingen. Ik ben op vakantie geweest, daarom heb ik heel lang niet geüpload. Bedankt voor 300.000 abonnees. En bedankt voor 100 miljoen views. Wat? Oké. Wat? Het voelt alsof ik nog maar 8.000 abonnees. Ik weet niet, wanneer is dit gebeurd? Goed, wat ik wel weet, is dat mijn kanaal begon te groeien vanaf Lieve Gabi en de First Dates video's. Nu is er weer een nieuw seizoen van First Dates. En ik moet zeggen, het is begonnen met een klap hoor. Er hebben 2 studenten meegedaan aan First Dates. We hadden heel veel overeenkomsten. Bleek gewoon vrienden te zijn en niet gay. Het is ook echt uit de aflevering gehaald. Wacht, kijk, ik heb hier een screenshot. Waarin iemand van de First Days productie vraagt of die even kan terugbellen. Rutger, wil je mij even bellen? Je blijkt helemaal niet gay te zijn. Oh ja, trouwens. Het is gefilmd met een Rabo-scanner. Dus de kwaliteit is echt heel erg slecht. Het is gefilmd van een beeldscherm. Mag ik een Chardonnay van je hebben? Ja, uiteraard. Justus weet ondanks zijn jonge leeftijd heel goed wat hij zoekt in de liefde. Zal een beetje op. Oké, dus even voor de duidelijkheid. Hij moet zich nu dus gay gaan voordoen. De hele aflevering lang. Ik moet eerlijk zeggen, qua outfit is het gelukt. Nee, grapje. Nou, hoe zeg je dat? Hoeft van mij geen opschriftje te hebben en in zijn joggingbroek te komen. Ik vind het nog grappiger dat hij 18 is. Kiel komt net van de middelbare school. Stel je voor, je komt net van de HAVO-gozer. En die heb je helemaal afgemaakt. En binnen 3 maanden ben je jezelf gay aan het voordoen bij First Days. Ik vind, nou, als je het zo mag zeggen, iets bekaktere type is wel leuk. Nou, je zou kunnen weten dat het nep was. Niemand vindt kakkers leuk. Niemand zegt dat ooit. Er zit natuurlijk wel een max aan, hè. Dus als iemand heel brallerig tegen het personeel loopt te schreeuwen, daar hou ik ook niet van. Hoe is hij vandaag? Ja, goed. Nee, kakkers, dat is prima. Kakkers zijn prima. Van die mensen die helemaal voor zichzelf leven en soms rijden ze af en toe half iemand dood. En ja, dat kan je gewoon afbetalen. Maar schril tegen personeel. Behalve natuurlijk als je eigen personeel is. Ja, goed. Beetje zenuwachtig, maar dat... Toch wel? Hoort er volgens mij gewoon bij. Ja. Gewoon een beetje sarcastisch gevoel voor humor. En neem niet alles al te serieus altijd. Dus dat... Daar moet je wel een beetje mee kunnen omgaan. Even kijken, hoe groot is nou deze crew? 15 mensen. Zo, dat is een hoop geld ook, hè? Dat kost veel. Ja, dan wil je natuurlijk wel dat iemand jullie helemaal serieus neemt. Ja, ja, zo ben ik niet. Nee, joh. Nee, daar kan je nog achter. Werken, studeren. Ja, ik studeer nu eerstejaars geneeskunde student in Rotterdam. Dit. Dankjewel. Waar ben je opgegroeid? Niet in Rotterdam dan? Nee, in de buurt van Utrecht. In de buurt van net een beetje boven Utrecht. Dus... Het, ja, waarschijnlijk ken je het niet. Dat heet het Gooi? Nee, ja, dat ken je niet. Nee, dat zag ik al aan, ja, je baan. Maar dus niet naar Utrecht gegaan voor je studie? Nee, het leek me ook kut als je dan straalbezopen om 6:00 met je ziel onder je arm terug naar huis fietst. En dat je dan per ongeluk... En dan per ongeluk in de grachterij. Per ongeluk een van je ouders tegenkomt of zo. Ja, nee, dus dat... Dat is de reden dat je in Rotterdam studeert. Luister vriend, als jij om 6:00 ergens midden in de stad je ouders tegenkomt, dan zijn zij ook niet nuchter hoor. Ja, nee, maar dan stel ik mijn ouders ook weer helemaal teleur als ik ze helemaal laveloos tegenkom in een stad van 1 miljoen mensen. Dus ik dacht om ze trots te maken, doe ik mee aan First Dates als een soort neppe gay. Rotterdam is dan iets veiliger inderdaad wat dat betreft. Jens weet zichzelf precies te omschrijven. Ik zou mezelf willen omschrijven als een buitenmens. Omdat ik eigenlijk gewoon binnen zitten verschrikkelijk vind. Ik ben altijd bezig met sporten, zeilen. Dus ik ben eigenlijk bijna nooit binnen om mijn telefoon aan te scrollen. Hallo? Nee, zeg maar het enige wat ik op mijn telefoon doe is mensen catfishen en aanmeldformulieren van First Dates invullen. Hallo Jens. Hi. Leuk dat je er bent. Heb je er zin in? Ik heb heel erg zin. Ja. Maar je ziet hem als... Ja. Dat knikje ook. Dat knikje alsof hij hem niet kent. Oh, oh, ik zie hem al. Leuk, jongen. Dat zou zo een vriend van me kunnen zijn. Oh, ik vind het veel grappiger dan het eigenlijk is. Ik val heel erg op blond. Sorry. Fuck off, joh, Jens. Hij geeft je een knuffeltje. Hey, aangenaam. Aangenaam. Zenuwachtig. Ik vind het best spannend. Als ik heel eerlijk ben. Maar ja, dat maakt 2 van ons. Ja, eigenlijk precies wat ik opgegeven had als type. Een beetje studentico ziet er ook uit. Nou, dat vind ik wel nice. Dus dat checkt ook de bosjes. Die laatste seconde bedacht hij zich even hier, check dit. Checkt ook de bosjes. Daar, dat moment dat hij naar beneden keek, dacht hij... Wat ben ik nou allemaal aan het lullen, joh. Jee, ik zou dokter worden met een vrouw en kinderen.
ben ik op date met Jens. Besef, vanaf 2020, op een gegeven moment begin je de hoop te verliezen in dat mensen nog een beetje kunnen fucken. Snap je wel? En dit is het. Dit soort dingen hier leven wij voor. We zijn een te rijk land met te veel tijd. Dit is wat wij doen. Gewoon fucken. Gezond, hè? Heel netjes, als van ik dat. Jeetje, dat is echt... Hij heeft echt hele mooie ogen. En ja, wat ik zelf heel belangrijk vind is dat hij heeft heel erg mooi haar. Zo mooi krullend haar, ook wel mooi lang. Niet te veel wax, maar ook gewoon lekker... Beetje los en natuurlijk. Alsof, hij zegt het alsof het ook wel een dealbreaker had kunnen zijn. Daarbij, deze kill heeft vetter haar dan ik. Ben je een beetje van het zeilen? En dat is bijna 80% van mijn leven. Naast het studeren is gewoon zeilen. Studiebijzaak. Ja. Ik heb ooit een keer een zeilkampje gedaan in een optimist. Dus ik ben een expert. Jij weet precies. Ik ben een expert, inderdaad. Ja. Ja. Nee, ja. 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 Oké, nou, we weten gelijk waar ze elkaar van kennen. Jens was gewoon ooit de zeilinstructeur van Jensen. Nee, hoe heet dat? Ik weet niet hoe die heet. Nou, toen liep Rutger zo weg. Ik laat je nooit in de steek. Favorietje van mij. Ah, die vind ik leuk. Ik doe lekker met je mee. Ik heb wel zin in steek eigenlijk ook, denk ik. Ja. Oh, zo hè. Ik denk zo, dat zegt hij snel. Ik laat je niet in de steek en dan is het een steek. Ja, het is natuurlijk een restaurant in Amsterdam-Noord, hè mensen. Ja, die hebben dat soort dingen. Ik zweer, restaurants in Amsterdam-Noord van hippies natuurlijk altijd. Die hebben menus. Ik zweer, er staat er opeens SpongeBob Squirtpants. Oké, die krijgen waarschijnlijk ananas met pis of zo, ik weet niet. Ja, maar wat gaan we voordoen? Volgens mij... Oesters. Ik wou net zeggen. Zullen we lekker... Voor mij gaan we aan de oesters. Ja. Ik voel me ook met... Een... Ik wou net zeggen, zijn. We zitten hier voor gewoon... Mij gaan oesters. We gaan gewoon lekker oesters eten. En dan... Ja, wat top dit. Zitten. Ik ben benieuwd wie de rekening gaat betalen. Waarschijnlijk Jens' vader. Nee, ik vind... I like you very much. Ik word hier heel melig van. Voor mij is hij rond. Fantastisch. Hij heeft hele mooie ogen. En hij is natuurlijk een ontzettend charismatische gast ook. Los van hoe hij eruit ziet. Hij lult makkelijk met hem en hij maakt een paar grapjes en hij begrijpt mijn grapjes ook, dat is ook belangrijk. Hey, wacht even hoor. Justus is niet aan het acteren volgens mij. Dit was het liefste wat ik ooit heb gehoord in alle jaren dat ik first dates video maak. Heren, oh, kijk, nou, ik heb twee maal de oestertjes voor jullie. Nou, wat goed. Lekker hè? Ja, dankjewel. Ja. Het ziet er vleurig uit. Ik wil het zeggen, ik heb er nooit zo eentje gezien. Als ik ook niet. Ik ben ook een beetje onder de indruk. Hoe moet je dit dan nemen? Nou, ik klink misschien ook zelf. Ja. Is dat tik? Dat is heerlijk. Ja. Oh ja, waarom doen ze het nu opeens alsof ze nooit oesters hebben? Dat kregen zij mee in een fucking broodtrommel. Kills eten kaviaar als ontbijt. Nou, heb ik nog nooit gezien joh, zo'n oester heet. Trouwens, dit is waar ze de aflevering mee hebben gefilmd. Even wennen aan het smaakje. Dat is wel even, even wennen. Ik had op heel wat anders ingesteld. Dat, jeetje, nou, je moet nog even van mij komen. Als je me nou, jongen. Ik ben ook natuurlijk heel veel in Friesland voor het zeilen. Oh, dat heb ik helemaal niet gezegd. Vertel daar even wat ik heb dat helemaal niet gezegd. Is echt... Nee, zeilen is heel groot voor jou. Ja, dat is heel belangrijk. Maar overlult hij zich daar nou? Wacht, hoe is first dates hier nog steeds niet dat het niet echt was? Hey Rutger, je weet toch dat ik een baktrekrecord heb in Leiden? Ja, die is nu dus verbroken. Oh, dat heb ik nog helemaal niet verteld. Dat weet jij nog niet. Nee, dat heb ik wel allemaal aan jou verteld. Zo zien mijn zomers eruit, om dat soort kampen te begeleiden. Echt joh? Ja, toevallig. Ik doe veel windsurfen. Je windsurft? Windsurfen, ja. Dat, weet je in elkaar... Oh, ik heb letterlijk gezegd, het zou leuk zijn als hij ook windsurft. Het mooiste vind ik eigenlijk nog, als je bedenkt hoe blij de casting van First Dates was waarschijnlijk. Oh, shit, dat is nice. Oké, nou, het zijn twee blonde kakkers die ook vallen op andere blonde kakkers. Allebei hun vader werkt bij advocatenkantoor JP... Wow, dat is wel heel toevallig. Dat is... Zou ik hem doen en dat jij dan de volgende... Is de dat... volgende? Oké, okay, ja. Dat klinkt als een... Oké, okay, dat vind ik erg attent, dankjewel. Wat gaan we doen, jongens? Ja, ik had afgesproken dat ik heel attent aanbod zou betalen. Als het toch om rekening staat. Maar dat... Even kijken. Ja, nee, ik moet wel het geld door mezelf overgemaakt. Nee, ik doe het wel. Dit is zo goed! Ja, ik vind ook wel, als je dan net meedoet, ga dan maximaal fucken. Het mooiste zijn dat hij het nu gaat aanbieden en dan ook geen saldo heeft. Dat ze gewoon moeten wegrennen of zo. Het moment van de waarheid. Willen jullie elkaar nog een keertje zien? Nee. Nee, ik vond het helemaal niks. Echt, zeker weten. Ik vond het helemaal niks. Ik snap niet hoe jullie... Oké, ja, hier zijn ze gewoon echt aan het fokken. Hier denken ze waarschijnlijk ook van hoe de fuck zijn we zo ver gekomen en hebben ze het nog steeds niet door. Heb je het leuk gehad? Ja, ontzettend. Ja?
Ja, heel erg. Het lijkt bijna al alsof er over nagedacht is deze best. Oh ja, goed zijn wij, hè? Lijkt haast wel. Even kijken, waar is de camera? Oh, het lijkt haast wel toeval, joh. En de vraag is natuurlijk, zijn ze nog bij elkaar? We hebben deze foto ingestuurd. Oh, ik had zo graag bij hun willen zijn toen ze dit bedachten en uitvoerden. Dan zijn we gewoon met 3 studentenhuizen de ballen uit hun broek gelachen. I love it, man. Wat een legend.